Televidente, bem-vindo a outro programa mais de Mesa Rondo. Eu quero começar, contrário ao que é costume de nossa introdução, se não mais bem apresentar meu hóspede para mim, eu quero começar a apresentar a minha mãe Andretti, é diretora de nossa Biblioteca Nacional Urbano, Astrid Bretten, que é ocupando a posição aqui com bastante dinamismo, com bastante acaba. Banda de Chile, nós temos Dr. Anders Geert Koistra, que é planologo de Breda. Aqui não seu rol não está tanto como planologo, mas sim dinâmico de sostener o programa de qual nós também papiamos. E banda de Chile, nós temos Ronnie Alders, que é uma pessoa com hobby dinamismo de Chile, e também sabe como fora de funcionário da Biblioteca Nacional também como coordenador de Green Education Symposium e hobby entusiasmo está se aqui. Eu me quero tocar nós para nós passar explicação para que nós estamos na mesa aqui na Astrid Bretten. Sim, a Biblioteca Nacional Aruba tomou a iniciativa ano passado para organizar e promover Green Education Symposium. Esse aqui tour dirigir para estudantes na escola secundária, onde nós por mais informação para o que trata todo o desenvolvimento around sustentabilidade. E aqui na luna de abril, nós organizamos de 2 Green Education Symposium. E aqui tem na minha Andretti, Dr. Anders Geert Koistra, que é um apresentador durante o Green Education Symposium. E dentro desse aqui nós temos o Sr. Alders, que é o motor atrás do Green Education Symposium. Sa que tour a comissador de contato que nós adquirido durante a conferência que nós atender, especialmente é de biblioteca do Caribe, a Curil. Então, aqui não pode ter contato e com que faz uso de oportunidade, mirando também o manejo para o que trata sustainable libraries. Dado o momento tem desenvolvimento não também e bom mestre maneira de bisa hack de não para não perder esse aqui. E mais e mais também com porque mira com nós tinha solo, nós tinha vento, nós tinha lama, então porque mira de maneira uso mais optimal também para o que trata gente e desenvolvimento aqui. Pero você se algo mais que diz hagre não, você hasta toma maneira pouco ventaja, vai dilante nós lá nos bisa com quizás o sábado na right moment, com no momento que o programa na aqui queda apresentar, por exemplo na juni último, com nos award maneira que bisa cherry riba e pai, como da haya reconhecimento para o que tá trabalho que nós bem hasi riba e green education. E qual lugar mais ideal para começar com conscientização, educação para o que trata na Biblioteca Nacional, com onde como tá haya tur estudante não que bem, agora que mês com lá nos bisa com prome eso da dilante de porta, nós mestra hasta pone extra stool com mesa para sobre avalanche da basta grande e aqui nana, então uso de Biblioteca Nacional da hopi grande de aqui, nós contento também que aqui, e a bota mira conscientização e awareness também e interesse também de parte de estudante na. E bota mira também na pergunta não com na lança durante o Green Education Symposium que a biblioteca organiza. O prêmio que você ganhou na Porto Rico, Ronnie, estava uma surpresa para você? Sim, é uma surpresa, porque verdadeiramente nós não verwachten. Vou dizer que nós temos reconhecimento internacional de Acuril, para o qual a biblioteca has terreno de sustentabilidade. A biblioteca garante a oportunidade aqui com 2 mãos e organizando o Green Education Symposium, bota chegando grupo bastante grande de estudantes e docentes e vooral o work que o governo está dando assim houve atenção tudo qual está sustentabilidade na Aruba. Biblioteca Nacional como instituição de governo está sustentando o governo com o pensamento aqui e nós fazemos aqui conjuntamente com toda a middlebare escola na Aruba, se trata durante o Prome Green Education Symposium, qual toma lugar na ano passado na Renaissance Convention Center. E aqui nós fazemos na Western Hotel e ambos simpósios têm 2.000 alunos e maestros. E a Curil reconhecer o trabalho importante da Biblioteca Nacional Aruba como instituição importante
de educación de Aruba. Na juni último, señora Breton y mi persona viaja para San Juan, Puerto Rico, onde nós haya reconhecimento internacional aqui não, e bota sentir bom, seita muestra que bota ribe bom caminho, bota educando e muito não, e preparando não para amanhã, passo tanang ta profissional lang di manhã na Aruba, dus bota duna nang tools para vir profissional lang renombrar na Aruba. Ou você sente que o que Aruba has que é front runner comparado com outro Israel? Lo qual ko amari para na Akuril onder andere no staff frontrunner. Hoopje país nang aqui tá nata den kinderschoenen ainda lo qual tá biblioteek na sustainable. Nata kan rond ko ideia si, pero ko a biblioteca nacional adrenta backlick lo qual tá sinha e mucha nang dunanang tools onder andere door die 13 orador internacional de Holanda, Merca e Aruba mesmo que não tem experto não que tem hope experiência, muitas vezes pensa riba web com Elmar, então não aquela basta surpreender com leu não está riba e caminho aqui na Aruba, dus e nos turba como deco education e não turcosta começar, se não começar na escola é hora um problema, dus pe bande me quer a Biblioteca Nacional e Aruba me está hope orgulhoso que nós fazendo até agora aqui não. E turnos viaja, nós haya oradoran também, por tanto web como Elmar, engenheiro ng Hoben, dus ko abing ko na ideia nang, dus não solamente boting é parte internacional, pero boting é parte local também, so nós tem profissional também na casa. Dus esse nan também tá para programa para lo que trata Green Education Symposium nang que nós organiza. E para mim, aí algo de lo qual Ronnie avisa, dus depois de Puerto Rico, nós haya invitação para fazer uma apresentação na American Library Association. Onde zomaar bota drenta para fazer uma apresentação na organização aqui não. Essa aqui está de 132 conferência de ALA, American Library Association. Dus esta onde organisatie nang de terreno de biblioteca mais bio. Dus sobre isso mundialmente, me que sai de 78, essa aqui está de 132. Então aqui não nos haya oportunidade para fazer uma apresentação com Leo Aruba tá de caso de Aruba, nós uniforça com St. Martin e o diretor de Philipsburg Jubilee Library também estava presente em Nana, pessoa não também está trabalhando riba e parte aqui na, ok, na como se masco e parte físico, já que não logra para instalar algum zona paneelen riba na dak, pero ok, quizás por parte de informação wat minder, dus por parte a nós pouco mais adelantado bota duna informação, pessoal, esse aí tá dry rond geno, informação, mas se botar informação, bota fazer uma diferença. Dus pessoal você sabe que bota bezig com ele. Então, nós queda hope contento e tá tem grupo grande na Chicago de biblioteca especialmente de Haiti. Que está presente que também que vai de terreno aqui na mera possibilidade, então não também está outra e mais isla no Caribe e também na América mesmo, e não também está diferenciar de estado para estado, com não tá hinka is aqui den outro. Dat Anders Kooistra, u bent eigenlijk de externe kracht van deze beweging. Nou, de externe kracht. Nou, ten eerste... Kan ook intern zijn. Sorry dat ik niet mee kan in het Papiamento. Ja. Maar... ik begrijp het wel, dat is belangrijk. Dat maakt mij in ieder geval al externer dan de rest, ja. Ja. En ja, als planoloog bijvoorbeeld bent u natuurlijk hulpzaam, maar uw kracht is eigenlijk niet precies specifiek als planoloog. Nee, het feit dat ik als planoloog hierin verzeild ben geraakt komt voort uit het feit dat mijn vakgebied evident onderuit is gegaan in de crisis. Misschien wel het hardste van alle vakgebieden. Dat is gelieerd aan de bouw en nou, in ieder geval in Europa is dat al lang niet meer wat het geweest is. En daar is dan ook pijnlijk zichtbaar in dat het oude aanbodsysteem, waarin in één keer gebieden ontwikkeld werden, grote projectontwikkelaars en de overheid samen een project konden beklinken en dan kwam het er wel, want mensen kochten het toch wel. Dat is echt passé, dat is over. En dus is het
in die zin weer niet zo raar dat wij als professionals uit die disciplines als eerste ook echt bezig zijn gegaan met die omslag naar een vragersmarkt. Dus veel meer op maat, veel meer terloops, veel meer bij gelegenheid reageren op wat uit de samenleving voortkomt. Omdat de vrager drukt een stempel op de markt en de productie van zaken moet daarop aangepast worden. En in die zin zijn wij dus op zoek naar vernieuwing en het is ontzettend moeilijk totdat ik in aanraking kwam met Aruba. En deze fantastische mensen hier van de bibliotheek met visie, maar het begint natuurlijk bij de Arubaanse overheid die een zeldzaam progressieve visie tentoonspreidt en ook uitvoert vooralsnog, waar ik mijn vingers bij kan aflikken, zoals ze bij ons in Nederland zouden zeggen. Is het wel frappant als Aruba als klein eiland dat voor elkaar had kunnen krijgen? Ja, nou, ik weet niet. Voor ons in Nederland is een positief nieuws van de eilanden sowieso al gauw frappant natuurlijk. Maar als je Aruba kent en je ziet wat hier aan gebeuren is, dan snap je het punt dat de overheid samen met de Carbon War Room maakt, dat die kleine eilanden, waar natuurlijk relatief weinig overheidslagen zitten, waar de beslissingen dus wat sneller gemaakt kunnen worden, waar het ook nog allemaal wat overzichtelijk is, uitstekend kunnen dienen als voorbeeld voor de rest van de wereld, waar dat allemaal helemaal stroperig is en niet op gang komt. Dus in die zin is Aruba een uitstekend startpunt om te laten zien aan de wereld hoe en vooral dat het wel kan. Onze kleinschaligheid in dit, is het dan een voorbeeld? Als voordeel? Pardon? De kleinschaligheid. Kleinschalig is in dit optiek eigenlijk onze voordeel? Ik denk het, ja. Nou, in ieder geval om als voorbeeld te dienen is de kleinschaligheid, waar je toch relatief snel vooruit kunt, ook al is dat natuurlijk ook nog helemaal niet zo eenvoudig, maar waar je relatief snel vooruit kunt, is om voorbeeld te stellen natuurlijk wel belangrijk, want anders verlies je al die mensen en die aandacht daarvoor. Dus ik denk, en het is voor wat de Carbon War Room met de overheid probeert te doen in de positionering van Aruba als Europe meets the Americas en het hier naartoe halen van grote energiebedrijven en alles wat daar omheen hangt. Voor die partijen die daarop afkomen is het natuurlijk wel ook positief dat het zo zichtbaar is op deze schaal. Dus dat wat zij doen ook echt bijdraagt aan de profilering van hun bedrijvigheid. Dus ja, ik denk dat het in dit geval in jullie voordeel werkt. Ja. Meestal is het wel zo dat in andere landen waar we wel verschillen mag zitten met ons, maar toch in andere landen wordt het veel opgelegd, bijvoorbeeld door een regering. En in jullie zin zie ik dat jullie het eigenlijk helemaal van beneden naar boven willen ook duwen. Zodat het eigenlijk integraal bij elkaar kan komen. Niet alleen van boven naar beneden, maar ook van beneden naar boven. Daar gaat het om, want het is prachtig werk. Wat de overheid hier realiseert met de Carbon War Room en TNO. Het aantrekkelijk maken van Aruba als plek waar het allemaal wel kan, waar je kunt laten zien wat je in huis hebt, waar innovatie niet wordt tegengehouden. En vervolgens de overheid heeft Green School ontwikkeld, waarin ze participatie en awareness doorvoeren. Maar bijgestaan door een mooi initiatief van de bibliotheek, het Green Education initiatief, waarin de bibliotheek heeft gezegd, nou, wij pakken een rol op om dat nog verder te versterken. Hè? Onze positie, onze functie als bewaarder en verspreider van kennis, die gebruiken we om het gat tussen wat er van de bovenaf allemaal mogelijk gemaakt wordt en gebeurt, om dat te gebruiken om mensen van onderaf aansluiting daarbij te laten vinden. Want kijk, je kunt van bovenaf kun je nog zoveel mogelijk maken. Op een gegeven moment moet je natuurlijk ervoor zorgen dat er van onderaf ook iets gebeurt. En hoe dat dan kan en wat dat dan kan en hoe dat dan moet en wat daar voor informatie allemaal voor nodig is. Nou ja, daar is hulp bij nodig. Dus dat is die katalyserende rol van zowel het Green School programma als wat de bibliotheek heeft opgepakt, is daar essentieel in.
En nou ja, ik ben blij dat ik daar onderdeel van uit kan maken. Als je het op je in de portaal lo weet, bibliotheek, een rol die bibliotheek ding algo die green energy, etc, renewable, dan lo penso maar niet voor verdwalen rato. Per boa explicação te mostra como se não verdwalen. Nou, dat justamente nós aanvullend eigenlijk sobre manier met wat explica Tom, é parte de informação. E informação, onde mais bota para buscar informação que na biblioteca nacional. Assim é parte é mais essencial mesmo, como para um rol de essa aqui também. Sobre se algo também bom, dus para Aruba, dus para o público também em geral está consciente de isso aqui e passar que comporta benefício para chegar na dia. Dus é hobby importante mesmo. Que cambio você mostrar se tem biblioteca para lograr isso aqui? Well, vamos dizer assim, mais de espaço, só, verdade? Well, het cambio eigenlijk dat mentaliteit eigenlijk, no? Sobre a maneira como é vista biblioteek ding assunto aan die green. A ideia eigenlijk mag je die merken, dus die senhor Frederik Stoss. So, senhor Stoss está bibliotecário da University at Buffalo. Qua vinha Aruba vários viajes acaba, então ele bisame meneer Alders e com Biblioteca Nacional notasi algo riba e terreno aqui nang di simpósio educativo local tá é green. Dus a ideia green para estudante não. Claro, é trabalho bastante heavy. Mas papi com a senhora Breton e a senhora Breton também com um manejo bastante proativo na Biblioteca Nacional. A senhora Breton aceita a ideia imediatamente. Então, enang turcos akunsa lora. E a o que não é êxito tá sina grande é a escola mesmo chama puntra que diga também é next. E se aí papiano de aí passar na punta que hora também é segundo Green Education Symposium. Well, não se de racismo de 12 anos que não. A Trovers dá êxito bastante grande, basta trabalhar de gele. E a que não tá punta para de 3. É hora biblioteca, bom manejo de senhora Breta aceitar que está assim o Green Education Symposium algo anualmente. Dus é que men que mais escola wordt involucrar. E aí aqui na Universidade de Aruba e IPA a bordo não está invitado durante o Second Green Education Symposium. E onde me pobisa que pergunta não sumamente interessante estudante não toda ting, tá incrível. E me tenho pobisa que a Biblioteca Nacional sua media dienst assim fabulous job door de grava todo o simpósio. Dus quem na Aruba que está interessado que quer waka simpósio que não é chance de waka é para público estudante não researchers. Biblioteca suporta não abrir para não bem wak gravação of haya cópia também de gravação. Me tenho bisa que na American Library Association Conference de Chicago que a passa nós apresentar tudo o qual que nós está fazendo na St. Martin e na Aruba nós apresentei junto com PowerPoint presentation onde nós mostra presente tudo o qual que nós está fazendo agora aqui não. E senhor Dr. Luisa Vigo Cepeda está presente, é Executive Secretary de Acuril, onde Dr. Vigo invita-nos, dus é panelista, para apresentar toolkit outro ano durante a 44 Conferência de Acuril na Bahamas. Esse é honor grandíssimo para nós que temos reino holandês e nós estamos bezig com a verzamel mais e mais informação para apresentar toolkit na nível acadêmico e onde parte de toolkit está o book fabuloso aqui onde Dr. Anders Koistra e Petra Maas de Holanda hinca de outro para Aruba. Dus é boek informativo na holandês e inglês e naturalmente está a ideia que é poder ter escola. Sonho está que o tour é muito que participar outro ano durante o 3 Green Education Symposium, que não há book aqui regalo. Passou é greita que ora é muita, ora estudante e maestro tawak é symposium, que tawak é orador acadêmico no que nós está invitado de Aruba, Holanda e América, que na final há book físico de na mão e que na casa não pode ler, não pode estudar e naturalmente lota sublime se poderia ter curriculum na escola. Dus de ook nang nós está hopi contente com o que está marchando. Wat kunnen we eigenlijk van die boek verwachten? Ik heb het natuurlijk niet gelezen, anders zou ik niet vragen. Nog niet. Maar
Wat moet de lezer eigenlijk van die boeken verwachten? Ja, het is misschien even goed om uit te leggen dat ik, voor zover dat niet al gezegd is het een samenraapsel van en de lezingen die ik gehouden heb afgelopen april tijdens de tweede Green Education, maar ook van een hele serie workshops waarin we natuurlijk mensen al hebben uitgedaagd om mee te denken over van ja, als jij nou zelf een bijdrage moet gaan leveren, waar zou je dan beginnen? Wat zijn dan jouw zorgen? En deel dat dan eens met anderen om te kijken of je daar samen iets van kunt maken, waardoor je een concept kunt ontwikkelen, waarmee je kunt aankomen bij die partijen die al heel lang het spelletje spelen. De grote corporates, de overheid, allerlei van de klassieke belanghebbenden. Kom daar maar eens mee aan met een ik wil dit of ik wil dit. Nee, dan moet je zorgen dat je een verleidelijk concept ontwikkelt, waardoor zij gewoon zakelijk geïnteresseerd raken in jouw voorstel. En dat was natuurlijk ook het verhaal afgelopen april. Die macro-economische enorme ontwikkelingen hier op het eiland, die kunnen natuurlijk alleen maar uiteindelijk een succes opleveren op het front van duurzaamheid. Als iedereen meedoet en daar zich ook bewust van is van wat zijn rol daarin is. Want wij zeggen in Nederland al sinds de jaren 80 een beter milieu begint bij jezelf. Niet dat dat bij ons nou zo goed heeft gewerkt, maar ja, het is wel een wijsheid. En ja, dat is natuurlijk ook zo. Op een gegeven moment kunnen de grote bedrijven en de overheid niet meer alles doen. Die kunnen ervoor zorgen dat jij mee kunt doen. En jou helpen te weten hoe dat dan moet, maar verder kan het niet gaan. Daarna moet geprikkeld worden dat je inderdaad zelf mee kunt doen. En dat is vooral wat dat boekje doet. Dat legt de context uit van wat hier gebeurt en waarom dat zo bijzonder is. Dat dat niet alleen maar naar buiten toe uitgedragen wordt, maar ook naar de mensen hier op het eiland zelf. Dat is zeker zo belangrijk, dat hier iedereen weet hoe ontzettend waardevol het is wat hier gebeurt. En vervolgens, zoals Ronnie zegt, voel je het ook aan dat die prikkeling in de studenten zit? Ja, zeker. Nou, zoals Ronnie al zei, je merkt gewoon, ik bedoel, het is, hoe zeldzaam is het als je duizend jongelingen voor je hebt die gewoon aan het einde van een verhaal van 20, 30 minuten nog op alle onderwerpen vragen weten te stellen. Dat is gewoon geëngageerd. Mensen willen wel leren. En het spreekt ook aan. Hè. Het spreekt de generatie van nu misschien wel veel meer aan dan degene die nu aan de knoppen zitten. Met uitzondering van die paar wijze mensen die hier dan... Maar hoe denk je dat we dat kunnen uitmeten? Pardon? Hoe kunnen we dat meten? Ja, bijvoorbeeld, ik bedoel, we weten, enthousiast, zijn genoeg geprikkeld, maar hoe kunnen we dat meten dat het zo blijft? Dat we zien wat de vooruitgangen zijn? Ja, ik denk dat we niet alleen moeten meten, we moeten gewoon nog meer het veld in, nog meer interactie opzoeken. Weer afzakken als je het niet... Juist. Ja. Nou, daarom is het ook goed dat in ieder geval Green Education ook een jaarlijks event wordt. En dan niet overschaduwd door de grote Green Conferences, maar een half jaar later steeds. Zodat je op het eiland ook momentum vasthoudt. Steeds weer een boost. Maar ja, je kunt niet alleen maar blijven praten en show houden. Er moet ondertussen gewoon van alles gebeuren. Ook resultaten, no? Dus wat we hebben gedaan met de workshops is, ik heb in het boekje gewoon letterlijk gezet wat mensen gezegd hebben. Zowel leerlingen van Collegio Arubana die ontzettend leuk over de omgeving van hun school hebben meegedacht, als groepen, toevallig samengestelde groepen van professionals van het eiland. Die ook samen over onderwerpen zijn gaan nadenken. Die hebben we gewoon vertaald. Daar heeft mijn collega Petra Maas heeft daar prachtige foto's bij, associatief beeld bij geplaatst. En vervolgens hebben wij dat doorvertaald naar wat is nou de relevantie in dit geheel. Hoe kun je nou die participatie of die ideeën toepasbaar maken in het grotere geheel van Aruba. En daar hebben we dan... ik zal zo wel even een paar plaatjes laten zien, maar voorbeelden van uitgewerkt, van hoe dat er dan uitziet. Para mim, por Hakriba essa aqui de maneira exemplo concreto. Tem documentação, boekje,
riba lo qual go a passa. Pues tem diferente Green Education Symposium e Green Conference, pero não tem nada tangible. Essa aqui botou aqui a sali publicação riba chele. Então essa aqui tá se assina muito bisa assina importante e assina bijzonder. Que botem workbook que tá na holandês e boek para aqui na inglês, para botem aansluiting também para a Caribische regio e também para a FO. Pues ja, e holandês é outro não compreender essa aqui. E também reconhecimento também que está parte do programa de Green Education of Green Aruba Symposium que toma lugar geração último onde Geert Koistra faz entrega de documento aqui na vice-premier de mesa para o que trata de trabalho na documentação riba o terreno de Green Education Symposium que toma lugar. Dus dat hoop ik visto também. Want dit is natuurlijk, we hebben hier op het eiland gewerkt met mensen dus, en die hebben ernaar geluisterd. Dus hier is al veel meer bekend van wat er eigenlijk speelt. Het Engelse boek is ook een beetje bedoeld als het begin van de export van de kennis van Aruba. Ja, want je bent hier dus een showcase. Ondertussen ben je ook natuurlijk een onderwijzer naar buiten toe. Je gaat de wereld even een lesje leren. En dus het Engelse boekje legt veel meer de context uit van Aruba aan partijen en landen die daar nog veel te weinig van af weten. En plaatst vervolgens nog steeds die interactie in het licht van het belang van participatie van de samenleving. In perspectief van wat het kan bijdragen aan het Green Aruba. De ontwikkeling van niet alleen 100% duurzame energie, maar ook naar een duurzame economie en uiteindelijk natuurlijk een volledig duurzame samenleving waarin we allemaal bewust zijn van onze rol en onze verantwoordelijkheid in dat geheel. Want je kunt er alleen samen komen. Evidente que aqui também se rondou papiando riba tudo lo qual é nos energia sostenível, pero hincande riba bases de nossa comunidade para com a comunidade mais para viver com ele e sentir su mais entusiasmo que cambiam com nos isla está sendo universalmente e especialmente ratificar cada viagem que conferência que nós estamos tendo aqui para pôr em luz riba iniciativa que nós estamos tomando. Trend alert. Trend alert. Trend alert. Trend alert. Trend alert con Tessa Peters. Aruba está cada día más cerca de Latinoamérica, seguro comercialmente, pero ¿cómo vino lo que está pasando en Latinoamérica? ATV en cooperación con Alianza Informativa Latinoamericana lo comienza pronto con un noticiero completamente en español de media hora, producido en el estudio de ATV. Evidente na nossa back com o nosso Green Education Program, que tem caso aqui, nós respeitando a Biblioteca Nacional Arubano, está junto conosco, e Dr. Andres Koistra também, que está subdonando sustém o projeto aqui. Maneira nós explica dentro da primeira parte do programa, e me queremos constantemente abordar bisa, logicamente, porque o governo se fica aqui do seu manejo. Pero finalmente a aceitação de manejo depende de nós e comunidade. E a comunidade, vamos ver, essa aí cresce que vira coisa verdadeiramente coisa que nós mesmos queremos. Então, se nós não queremos, nós estamos pondo na banda, e mas que quem grita de arriba, nada não vai tomar lugar.
Ideia caso que nós vemos com a Biblioteca Nacional, que normalmente vou esperar sempre não manter na mesma rol, mas bem de provocar, entusiasmar a gente para ler essa book, etc. Para nós tomar um rol muito mais largo agora aqui, muito mais grande, para ter um projeto maneira aqui para não contato especialmente com a nossa comunidade. Eu não estou de contato, não estou falando de juventude, mas estou falando de outra idade também, que se não para subir bem alto via Education Act. Depois se chama um Green Education 2013, e qual Dr. Anders Kois trata, onde não põe dois boeken aqui junto. Misschien kan je een beetje uitleg geven qua ook die grafische manier eigenlijk wat het boek eigenlijk ingezet is. Zoals ik al zei, het boekje is natuurlijk bedoeld om te doen begrijpen, maar ook vooral om te inspireren, om mee te doen of om door te denken. En de uitleg van het verhaal, van wat hier allemaal gebeurt en de context van Green Aruba op mondiale schaal hebben we met zulke soort plaatjes proberen te vatten. Dus met kleine stukjes tekst dat je mensen hun interesse ook niet verliest. Maar dit is bijvoorbeeld de Grand Canyon, moet dit voorstellen. Als metafoor gebruikt. Die voor ons staat voor de grote mondiale economische crisis. Nou, daar zijn we dus met z'n allen ingevallen. En bij ons in Europa zijn we aan het zelfs dat gaat niet goed, maar we zijn terug naar boven aan het klimmen aan deze kant. En Aruba die klimt tegelijk daaruit. Oké. En Aruba zal dus straks als gidsland ook, zal de rol van Nederland als gidsland overnemen. En hier proberen een brug te slaan, want anders dan verdrinkt de rest. Maar op deze manier proberen we en met taal en met beeld dingen duidelijk te maken, maar ook te inspireren. Want dit is dan een deel van de lezing die ik heb gehouden, maar ik heb dus ook workshops gehouden afgelopen april. Bijvoorbeeld met Collegio Arubano. Nou, dan laten we zien van dat zag er zo uit. Hartstikke gezellig met een stel kinderen die helemaal niet in eerste instantie een beeld hadden bij wat er van ze verwacht werd. Daar hebben we mee gepraat van luister, wat speelt er nou voor jullie? Nou ja, rondom de school natuurlijk. Daar hebben we een gemene deler. Nou, Collegio Arubano, dat was al snel duidelijk dat ze een heleboel dingen niet zagen zitten. Dus qua eten, voedsel. We hebben de healthy way, maar hoe healthy is de healthy way? We hebben lelijke hekken eromheen staan, we hebben veel ruimte waar we niks mee doen. Daar kwamen ze allemaal zelf mee. Dus met een beetje samenwerken, een beetje prikkelen en inspireren van mijn kant, maar het vooral gewoon inventief en onbevangen nadenken van deelnemers, kom je op ideeën als van zullen we niet die lelijke hekken gaan behangen of laten begroeien met eetbare planten of daar fruit fences van maken bijvoorbeeld. Zodat we 2 problemen in 1 keer proberen op te lossen. Nou, dat hebben wij vervolgens verwerkt in een duiding, daar komt dan toch mijn oude vak even bij kijken, in een ruimtelijke duiding van waar heb je het over? En een sfeerbeeld van, kijk, dit is het resultaat van alles wat jullie gezegd hebben in het licht van Green Aruba. En deze plaatjes achter elkaar, sorry dat ik hem even uit beeld moet halen, maar ik moet hem even opzoeken, die hebben we in één lang panorama verwerkt. En ook deze hebben we overhandigd aan vicepremier De Mesa afgelopen woensdag. Waar zag je eigenlijk het grootste interesse van de studenten? Waar? Ja. Nou, dat ging heel erg uit naar voedsel en het groeien van voedsel. Nou is dat toevallig ook, ik weet niet of dat toevallig is, maar wereldwijd is dat echt ook een item. Ja. Ja, dat is een van de hot items, want dat en het is te ver weg voor mensen tegenwoordig, waar voedsel vandaan komt, hoe het groeit. Het is allemaal te veel voorverpakt en geïmporteerd. En de winkel, daar komt het eten vandaan. En het is allemaal te gemakkelijk en te ongezond. En dat blijkt ook continu, dat vooral met jonge kinderen tot
tot en met de middelbare school heel ontzettend goed te werken valt met het groeien en oogsten en vervolgens koken met die groenten. We hadden hier afgelopen dinsdag was een delegatie uit Washington op Aruba met een presentatie. Die hebben het Green School concept omarmd. En die noemen zich dan ook Green School Friends. En die zijn ook aan de slag gegaan met het zelf kweken van fruit en groenten. En daar vervolgens pizza's mee maken, zodat je niet meer een vettig, ondefinieerbaar driehoekje op je bord hebt, maar een pizza die je zelf belegd hebt met lekkere verse groenten. Dan doet het niet eens meer toe of je die andere misschien eigenlijk lekkerder vindt. Het gaat erom dat je ermee bezig bent, dat je je bewust bent van waar het zelf vandaan ook komt. gemaakt. Ja, en dat het weer bij je is. Wat voldoening. Dat geeft voldoening. En het is ook niet voor niks dat we hier de volgende Green Education Dan hadden we Symposium... ook meteen het thema voor de derde Sim. Green Education Symposium. Maneira, Dr. Anders Coistra Mesa Bisa, pergunta nanku a Sali, não somente de estudiante não perdi maestro não também durante o Second Green Education Symposium na West End. Nós decidi, Biblioteca Nacional Aruba decidi para tomar como tema, central tema para o Third Green Education Symposium, Sustainable Food Supplies. Para que nós aqui também sobre nós saco na mundo, não somente na Aruba, se me nadrukken sei, tem problema grande de obesidade. E na Aruba naturalmente nós tu saco obesidade, traz diferentes malezas não conhe. E nós me tackle o problema aí van jongs af. Que comigo com informar estudante não, de caso que não estudante na de middelbare scholen e docente não. E pensei mês nós tem 2 reuniões cá atrás de lomba com diretora de Santa Rosa, senhora Natalie Maduro. Comitê bisa com nanta mais entusiasta com a partnership aqui na Biblioteca Nacional e nós mesmo reconhecer o trabalho dinâmico que a senhora Maduro está fazendo e conjuntamente com o full team de Santa Rosa para conscientizar o povo de Aruba de comer saudável. Comer saudável é bom para nós mesmos, para nossa saúde e está baixar gasto na de AZV on the long run. Nós botamos o que arriba prazo largo. Nós pensa para organizar Third Green Education Symposium na março of abril, sempre por meio com SO. E assim nós está 13 a trover orador de afoco da profissional. E na Chicago mesmo, me tem contato com bibliotecária, da com a senhora aqui não tem hope experiência, tudo o qual está planta bambisa mata na biblioteca não faz uso de espaço de biblioteca na rondmerka, dus diferente biblioteca não, então é porta onde nós oradores para bem educar estudante não. Também me digo bisa que ano passado senhor Stoss a regalar biblioteca set de book que tá papel de sustentabilidade. Dus todos na Aruba que está interessado bem o que book na aqui a research, Biblioteca Nacional suporta a abrir. Que posso a Astrid é reto de mais grande inhoudelijk se caboso? General? Sim, sim. Sim, a biblioteca mas nebota tour parte do mundo ba tres padilante cava que não está riba outro terreno não também, mas o mais e mais onde solamente é motivação dos páginas não bem presta book, porque tem biblioteca bem mais ampla agora que nada, onde informação digital tem rol grande agora que não riba é parte de sustainable libraries, dus onde que vou dar informação, vai que bota acaparar agora que nada é parte de green, que tá vou bisa parte de milieu, boa informação também para o que trata é parte de obesidade e não botin salubridade, dus da hopi terreno não vou por capture riba não, mas sobretudo não bestena atenção também, passo conco vai bem botar para a meio de comunidade e servindo todo o grupo na aqui também e onde que bota pone informação na disposição de tour para sobre PCE também e que bota se bota sentar com pergunta, bota sentar com qualquer coisa, você onde para chegar e comparase para sobre e essa aqui também
para a comunidade Aruba. Com equipar você sentir você mesmo para lograr tudo isso aqui. Sempre vou por usa mais, pero sempre me pensa que vou estimbo é entusiasmo e vou me que vai de direção enana. E esse aí seguro nos quer assim, maneira de pensa como biblioteca que avançou na 2013, desenvolve na riba terreno de biblioteca nota para e riba terreno de informação general tampouco. Dus bota mira que maneira explicação um pouco rápido biblioteca de estudante. Antes você bisa, você bem mais tanto por preço um book, ou que não, nada usa a biblioteca mais me bisa como um ontmoetingsplek, lugar onde você bem e para você queda também. E mesmo que hora que tem a abertura de exposição de quadra de toda parte e nada, para sobre toda cena na atenção de ena e comunidade está pedindo para isso aqui também, lugar que não pode frequentar sem limitação. E esse aí nos quer para a biblioteca também da comunidade de Aruba. Denkt u dat er iets nog mist als, voor de bibliotheek als catalyst voor alles wat Astrid zojuist naar voren heeft gebracht? Of daar nu nog iets voor mist? Ja. Nou ja, kijk, uiteindelijk denk ik dat de bibliotheek inderdaad nog wel meer potentie heeft dan alleen een fysiek gebouw met boeken en kennis en expositieruimtes en zo. Uiteindelijk denk ik dat de toekomstige bibliotheek zich zodanig in dat middenveld zou moeten positioneren. Tussen top-down, bottom-up, als kenniskatalysator, dat ze ook daar gewoon zelfvoorzienend van zouden moeten kunnen worden. Door gewoon bijvoorbeeld ruimtes te gaan verhuren aan professionals die daar hun kennis verkopen. Een soort marktplaats te worden voor allerlei kennis en kunde. En, nou ja, en we zijn het er natuurlijk over eens dat deze bibliotheek hier op Aruba moet beginnen met zichzelf qua energie te bedruipen. Dus daar moeten zonnepanelen op. En dat willen we wel ook. weten. Ja, dus op een gegeven ogenblik walk the talk. Ja. Dus dat je ook, dus dat je dat ook als pilot project krijgt. Dus dat je ook zonnepanelen. Dak, ja, en plat. En laten we nou eens proberen om daar zelf, laten we practicen wat we preachen en daar zelf niet de hand voor op te houden. Ja. Maar te zeggen van nou, we komen met een voorstel waarin we een win-win-win situatie proberen te creëren voor al die partijen die eraan bijdragen dat daar zonnepanelen op het dak komen. En dat proberen we ook. Dat proberen we ook. We zijn hetzelfde als met de resultaten van een paar van die workshops, die hebben we gecombineerd en dan gaan we ook daadwerkelijk proberen met die deelnemers in eerste instantie, maar later met ook andere scholen, om daar echt iets mee te gaan doen. Om echt een project te starten dat hieruit voortkomt. Ja. Uit het nadenken, uit het meedoen en uit het haalbaar maken van zo'n project kun je uiteindelijk natuurlijk ook, moeten we ook bewijzen dat we daar iets mee kunnen realiseren. Want ook wij moeten niet praten, maar doen. Nou ja, goed, naast het feit dat we natuurlijk van de volgende Green Education en alles wat er in die tussentijd is gebeurd, opnieuw verslag moeten leggen om dit niet verloren te laten gaan. En ook om te bouwen aan het exportproduct van Aruba, de kennis van Aruba, de know-how en de inspiratie voor de wereld van kom op, doe het gewoon ook. Moeten we ook hier voorbeelden laten zien. Een volgende keer moeten we langs projecten kunnen gaan. Deze keer moeten we tijdens de Green Education projecten kunnen starten. En de keer daarna moeten we ook langs projecten kunnen gaan van kijk wat jullie gedaan hebben of wat er hier gebeurd is. En dan zou je op dat moment zou je zo'n Green Education symposium ook kunnen opschalen naar de hele Caribe. Kom eens kijken en kom maar meedoen. A empresa estatal, Ronnie, vou mencionar um rato que não ajuda bom, não também sempre mostra interesse no que você está fazendo. Tem qualquer caminho que você mira com na mesa bordo, lá que nós vamos estar mais estruturalmente incorporado em vosso movimento? Quem Companhia estatal. Sim, wow, essa é uma boa pergunta. Me tenho visto que nós temos uma tremenda cooperação das Biblioteca Nacional. Ora nossa bem iniciativa, pero já não tem riba begroting, nós acercar ao governo e nós apapia com o ministro engenheiro Mike de Mesa
e mesora minister de mesa tawata klapa ajuda, dus dat is sumamente entusiasmado bij ideia aqui não para organizar o primeiro Green Education Symposium. Ela acerca dos governos acerca utilities Aruba e me digo bisa com Seiter NV para de 2 viagens consecutivos a sponsor e 2 simpósios completamente. Não tem palavra de agradecimento e nos tour tá wak fruta agora que não e me digo bisa na final nós ganhamos um award internacional e o award está para nos tour. Sei bopa bisa ora nos tour na Aruba tá pone cabeça junto tour é companhia não tour instituição não pone cabeça junto que não onde nós mira com leu não se chega. E envolvimento também de Weppel e Elmar com apone engenheiro na disposição de Green Education Symposium, onde nós estamos parte do programa também. Dus nós ondersteunen aqui também. E nós estamos contentes também com a reação de aqui também sobre aqui nós estamos fazendo programa para middelbare scholieren, dus com grupo hopi importante, dus para acaparar dus tanto a Green Education Symposium número 1 e número 2, 2.000 estudantes, tá grupo bastante grande. Dus esse ano e outro ano botem outra classe antrobe, então já é muito importante continuar. Dus o bibiano escolhe derde com vierde classes, né? So dat depende também para estudante na de eindexamen mesmo um tique difícil, também na net de período mas aí sempre nós temos que fecha para o quata e um rato para fazer também, para sobre não tem compromisso também com a lesson. E TNO também, não? TNO também é para mim a oferecer-nos de oradores, engenheiro upscaling. E me tenho visto com o Instituto de Cultura também é para mim e de 2 anos também a cooperar com o bus, não? Para o bus disponível. Sei que men com nos meses seguir com esse simpósio aqui tur anos e tem boa cooperação. E nós temos a cooperação da sublime. A intenção naturalmente depois de simpósio maravilhoso e book maravilhoso aqui não tá para lançar discussão e para pôr gente não pensa para nós saber de que direção a Aruba está vai on the long run. Aruba sustentável é uma realidade. Kenniseconomie. Want we hebben het daar straks al even over die toolkit gehad. Dat is natuurlijk een uitstekend, het is een handreiking vanuit Aruba naar al die gebieden waar ze nog aan het verdrinken zijn. In een andere, zelfs op een ander eiland, in het Caribische gebied, kun je niet copy-pasten. Want die situatie die hier zo uniek is, ja, die heb je ergens anders niet. Dus die toolkit die moet anderen ook helpen om te bepalen waar zij moeten beginnen. En waar aanknopingspunten liggen voor hen om quick wins te behalen. Maar met die prikkeling kan je dat wel gebruiken? Met die prikkeling kun je dat gebruiken. Dus dit boekje is ook, het Engelstalige deel is ook bedoeld als introductie en deel 1 van de toolkit. Maar kunnen we dat wel aan om die kennisexport te doen? Ja, je moet alleen niet zo bescheiden meer zijn. Ja. We zijn zo bescheiden, allemaal. Je moet een grotere mond hebben. Ja. Iets meer vertrouwen in het feit dat je uniek bent hierin en dat de wereld echt verlegen zit om deze kennis en kunde. Het is niet voor niks dat er al jaren aan een stuk zulke prominente partijen allemaal hier naartoe komen. Hè. Het is echt waar. Maar volgens mij is het dan ook belangrijk dat u als, het woord weer gebruikt, als externe kracht een andere optiek kan geven. Want wij zien het gewoon, ja, we doen het omdat we het leuk vinden, etc. Maar u ziet het in een andere opzicht. Context, context, dat er veel meer te bereiken is. Want soms denkt men niet dat men in andere landen zo'n opinie hebben wat wij aan het doen zijn. En dat we toch zoveel potentie hebben, meer dan we zelf denken. Nou, en natuurlijk dat een heleboel van de dingen die in het transitieprogramma van Aruba horen, niet direct zichtbaar zijn, maar wel gebeuren. Dus het feit dat we hier nu op dit niveau mee bezig zijn en over praten, is natuurlijk wel weer een bewijs van dat het niet alleen maar
mooie praatjes zijn, maar dat het echt aan het gebeuren is gewoon. Het is echt bijzonder. Trust me. Nee, dat zei ook het chairman van Kraft. Dus hij heeft altijd over alle andere eilanden veel talk. Ja, Ja. maar niet alleen de eilanden, Maar overal. wij zijn doers en Ja. dat is toch een verschil. Ja. En het wordt dus mogelijk gemaakt om het te doen. Want bij ons is nou net met Prinsjesdag aangekondigd aan ons burgers in Nederland dat wij een participatiemaatschappij moeten worden. Maar als wij iets proberen, dan weten we niet hoe het moet, waar we moeten zijn, waarmee we moeten. En als we dat dan allemaal wel voor elkaar hebben, dan kan het niet. Dus dat is natuurlijk niet de manier. Je eerst mogelijk maken en dan oproepen om mee te doen. En die volgorde, die zit hier wel snel. Ronnie, riba e plano que não maneira pendiente de pensando que também vira vervolg eigenlijk patene o movimento aqui vivo e cada vez injectar ele com combustível novo. Essa aí também é uma boa pergunta. Para sobre a plataforma nacional agora formada, das biblioteca, Green School, CETAR, Web, Elmar, TNO, Instituto de Cultura, Utilities Aruba, Santa Rosa, enzovoort. Naturalmente, a ideia está para seguir breed uit, para verstevigen a plataforma aqui não. Pero nós não podemos dar a parte internacional. PC está bom para nós seguir bij a convention internacional aqui não. Bijvoorbeeld de American Library Association, boting Acuril, boting a Biblioteca Nacional está membro da Dutch Caribbean Library Association. Então, não bota ser reconhecido como profissional de AFO. No caso que não bibliotecário, não information professionals, então é greita onde nós está topanang e nós está papi kunang, nós está wak dos riba terreno não está mover, nós escuta nang lectures naturalmente e nós está invitar nang para vir Aruba. No caso que não nós está invitar Frederik Stoss, so you morre Katie Stoss. Então, senhor Cois também nós conhecemos aqui na Aruba Green Conference, que também é uma conferência internacional na nossa isla. Então, a pessoa aqui está assim entusiasta de tudo o qual está sucedendo na Aruba e nada aceitar para vir a Aruba para dar um speech durante nos Green Education Symposium op eigen kosten. Kiko mais great que esse. Esse está dando uma satisfação e esse está bisabo que gente de afota quer de local nós fazendo na Aruba. Na Aruba mesmo, uma vez nós temos profissional na Aruba que está dando um speech, dus um lecture durante o Green Education Symposium, não que está bem no futuro, nós está lá ganhando esse workshop. Biblioteca Nacional recentemente award completamente renovada, então ela queda joia de gebouw, facilidade moderno e de bom estado, onde maneira a senhora Breta bisa ontmoetingsplaats meester sigi e a função de biblioteca meester sigi amplia, para você haya grupo não que antes portar não tá bem biblioteca bem busca book, pero sim não tá caminho de biblioteca para workshop, maneira senhor Coiser está dando muito de colégio, algemeen publiek, nós tá pondo leitura na biblioteca mes, door de profissional nang aqui, e assim bota involucrar e público de Aruba. E é um ontmoetingsplaats, não somente para público, mas também para profissional. E a ideia não nasce e botar manter vivo. As coisas botam do não mata água, awel do mundo de informação é aqui também as coisas. Biblioteca Nacional tem rol muito mais ativo atualmente, onde tem ciclo de lezingen não também toma lugar riba diferente tema não. E onde não está Green Education. Acho que você tem picos para fazer. Bom, nós seguimos na para a média comunidade, mas você aí tem ideia também para pôr catering aqui e maneira você com o governo está bezig também com multifuncionele accommodaties, né? Den cada distrito e den cada também bem biblioteca também, dus também feita ideia também, dus ja, bota purba de turcaminda onde nós podemos aporte, se não pode pessoa bota baita mais cerca trobe de comunidade. Você também tem ontmoetingsplek também. Seguro. E também nós também ele dus como reto também lá que bisa, pessoa tem portar MFA na Santa Cruz, não pode chegar na praia, não pode chegar hora na mesmo bairro também.
Dus tudo isso aqui nos aporte na dia também como nós é parte de bibliotheekwerk na Aruba. Over het exportidee dat we hebben, lijkt het meer billig om het eigenlijk in de Caribisch gedeelte te doen, of zou je zeggen ook in grotere landen? Nou, groter weet ik niet, maar in Nederland in ieder geval ook. Okay. Want daar is al heel veel interesse ook getoond. Dus in het Caribisch gebied inderdaad, want jullie trekken samen op en dat is dichterbij. En nou ja, daar is natuurlijk samenwerking tussen, dus het is logisch dat het daar ook gebeurt. Bovendien is het Island Nation, Small Island Nation program van de Carbon War Room ook focus daar ook op. Maar in Nederland reageren onderwijsinstellingen ontzettend gretig hierop. Van ja, laten we dit ook gaan doen en laten we hier wat mee doen. Maar dan ja, zonder al die positieve voorwaarden die daar eigenlijk voor nodig zijn. Dus dat moet echt van onderaf geïnitieerd worden. Maar dat is wel bezig. En ja, zoals we ook verkondigen, dat blijkt ook uit te komen, dat dan ook top-down gaat denken van, oh ja, daar doen we wat mee. Dus die gaan dan meedoen. Maar ook in Amerika is hartstikke veel interesse getoond. Gewoon en de adoptie van Green School, maar ook in het horen en geïnspireerd worden door degene die op dit moment wereldwijd misschien wel het meeste weet. En het is iets nieuws, hè? Bijvoorbeeld ook in Amerika. Dus het begint nu op te komen. Dus veel van die bibliotheken zijn ook een beetje experimenteel mee bezig. Want het is iets dat nu opkomt. Dat er algo de manera kunnen die hobby aan je bezig kunnen hebben. Dus om dan nieuw product. Sim, het is een nieuw product. Het is também para lo que te trata dus tem grupo dan também die reunião com nos participantes na ala, que tá vindo ao que dan tem speciale groep para sustainable libraries. Antes botou grupo de academic libraries, botou grupo de special libraries, agora botou grupo também de sustainable libraries. Dus tudo isso aqui não está vindo, mas a participação da conferência é hopi importante para adquirir conhecimento também de lo qual que está sucedendo também, solamente no Caribe, pero rond bono full. Televidente, non chega no final, lamentavelmente, di programma che mi chiede invitando biblioteca para un setting, ma non sta aqui não toca vir algo hopi differente di lo qual televidente non lo può aspettare, ora il programma comincia. Onde quando me quer que nós me sentimos muito orgulhoso de com um Israel chiquito nós está muestra palpável com realmente nós me se tackle mostram que nós temos que viver muito mais importante do que ainda que nós temos diante. O viajar é um comporta skeptico, me quer gradualmente a compreender que sem verdade botem energia renovável, sem botem green education, mas nós temos diante aqui, bo sempre lo vai queda de desvantagem. Em cambio, nós agora que temos uma vantagem grande e nós mira também com nós está logrando para plama uma ideia que começou 4 anos passado de forma chiquito, ave com um blue grande nós está. E te quero chamar danke na Astrid, na meneer Koistra e na meneer Alders que a join nos ave den programa aqui e ilustrar-nos viagem mais a trove com leuk daar para organisatie konen, maar is aqui também. Mas dank je, Televidente, tem outra oportunidade.